परी कहाँ से लाई, वो परी कहाँ से लाई, तेरी दुल्हन ने जिसे बनाई। Fantastisch, fantastisch. Maar deze gaat naar de Britse gebieden daar, denk ik. Als Antigua's en zo. Guyana's. Ik kwam naar Nederland voor de begrafenis van mijn oom. Ik was 22 jaar. En ze, we hebben hem begraven. En mijn moeder is vertrokken. Maar ik ben gebleven en ik kwam veel op Schiphol terecht. Hier kreeg je betere gepoelen als elders, weet je. Nou ja, de airport is groot, gaat veel mensen door, weet je. Er was nog iets te vangen hier, weet je. Dus ik zit hier al 24 jaar, hier op Schiphol. Hij verdient de centjes hier om de wiel schoon te maken. En onze auto even opknappen. Het is wel hard bezig. Ja. Anders hebben we geen inkomsten, dus nergens meer. Kan je ons jouw diploma's laten zien? Ja. Meneer? Ja. Dit is een paar, ik heb er nog meer, maar het is een beetje verkreukt nu, maar... KLM. KLM, Martin Ayers. Hij mag even liggen met de DC-10 in Boeing 747-400, ja. Super, man. Hij is kapitein, hè? Ik denk dat ik ga vliegen. Ik heb misschien intussen geld geregeld voor om te gaan vliegen. En eigen vliegtuig kopen en zo, als ik kan. Vliegtuig kopen? Ja. Nou, moet je taxichauffeurs allemaal bij elkaar even vliegtuig voor hebben. Ja. Kan we kopen? Hij leeft hier 23 jaar al op Schiphol. En ik ben hier nu 16 jaar. Ja, ik ken hem al 16 jaar. De spoor is een beetje versleten, maar hij werkt nog. Het werkt nog. En dit is Leo's kar en dit is Leo's bus. En hij hoort gewoon bij ons. Het is gewoon een hele lieve jongen, een hele lieve man. Zo, we hebben hem ook al vaak al dat als het... Als die broek een beetje te erg wordt, dan krijgt hij van ons een jasje of broek of een jas of zo. En dan, ja, het is gewoon een groot kind. Het is een, ja. Hey, hoor, ja. Ik heb echt een warm hart voor hem. Echt waar. Ik wil ook niet hebben dat hij uit de vullersbak eet. Hè. Ik krijg gewoon eten, want we nemen vaak eten voor hem mee. Gewoon eten kopen. We kopen eten voor hem, hè? Of koffie. Ja. Oh, eten, kopen. Als hij honger heeft s'avonds, dan krijgt hij een koekje of wat dan ook. Ja. Hij is gewoon ons. En Leo gaat zo rijden. En Leo gaat heel wat geld verdienen, dus Leo gaat mij goed betalen natuurlijk. Nee, is niks. Maakt me niks. Als jij praat, dan ga je tanden zelfs nemen. Je moet eigenlijk naar de tandarts. Maar je hebt geen ziekenfonds, dus je kan niet naar de tandarts. Je hebt geen zorgverzekering. Ik kan niet meer bijten, want gewoon versleten. Versleten en... ik denk dat het vitamine was die ik de hele tijd niet heb gehad. En de tanden zijn echt los gaan zitten. Ja, en, nog pijn in de tanden. Ja. Ik werk in de luchtvaart. Ik had moeten vliegen.
Mijn paspoort was ik kwijt en ik heb niet kunnen vliegen tot nu toe. Ja. Amal heeft het idee dat hij hier moet werken, want hij is piloot. En daarom blijft Amal hier. Ideaal. Ja, ideaal. Ja. Hier, hier heb ik vroeger gewerkt en hier zou ik weer moeten werken, maar de agenda is verlopen en ik kan niks doen momenteel, want ik moet het eerst gaan bespreken met die anderen. Ik ben iets psychiatrisch geschoold, maar ik denk dat Amal iets heeft van wanen. Amal denkt dat hij een piloot is. En wij gaan hier op Schiphol er allemaal in mee. Zelfs zo dat mensen van de KLM hem een leuk kopietje geven van iets, waardoor hij alsmaar denkt dat hij dat ook is. Ik heb geen anders schema intussen gehad. Je moet op een schema vliegen, want het is druk daarboven nu. Gaat met hoeveel vliegtuigen, Liverpool, boven Liverpool vliegen hoeveel vliegtuigen. Als je daar niet een bepaald schema hebt, dan vlieg je tegenaan. Police, November 646, Julian Romeo, Amsterdam, 340. Routinezaak, heel geroutineerd. South, Friesland, 010, you are clear, ILS. Kuala Lumpur staat er. Paramaribor. Half één is die al geweest. Dat is half één al geweest, denk ik. 10 over 11 was het, hè? Ja, 10 over 11 was het. Half één, ja. Dus nu is het zo meteen. Ik ben 24 jaar gewoon alleen in Nederland geweest. Eigenlijk alleen in de directe omgeving van Schiphol? Ja, al 20 jaar. Ja. 20 jaar, ja. Ja. Ja, al van 20 jaar, ja. Als het goed is, ga ik vliegen. Als het goed is, ga ik naar huis of zo. Ja. Ik weet het niet. Ik denk, ik ga naar Zuid-Amerika. Ik vind het wel een prachtig idee, Zuid-Amerika, ja. Hij moet wel een beetje geld sparen voor de reis. Ja. Want naar Zuid-Amerika moet je volgens mij vliegen. Ja, joh. Ja, dus moet je wel geld sparen voor de ticket. Ja. Oh ja! Amal hoort bij Schiphol.